Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Parlementariërs Steven Walraud en Giselle McWilliam hebben gisteren een initiatief wetsvoorstel ingediend bij de voorzitter van het parlement. Dit om een huwelijk tussen mensen van hetzelfde geslacht mogelijk te maken. Hiervoor is een wijziging nodig in het burgerlijk wetboek. Dat meldt de Extra vandaag. Een eerste voorstel voor een zogenoemd homohuwelijk werd vorig jaar aan McWilliam overhandigd door verschillende organisaties tijdens de viering van Gay Pride. De afgelopen maanden is er gewerkt aan de juridische onderbouwing van het voorstel. Het rapport over de roof van 600 kilo cocaïne uit een politiebureau is nog steeds niet openbaar. Maar via anonieme bronnen wordt er steeds meer bekend over het rapport. Onder meer staan er de namen in van 2 agenten die verantwoordelijk zouden zijn voor in ieder geval het stelen van een deel van de drugs. Uit het rapport komt het beeld naar voren dat meerdere personen bezig zijn geweest om in verschillende fasen de drugs uit het kantoor te halen. In het parlement zijn er steeds meer statenleden die eisen dat het rapport naar het parlement wordt gestuurd om daarna te kunnen bespreken met de minister van Justitie. Aruba houdt de grenzen met Venezuela voorlopig nog even gesloten. Dat heeft de Arubaanse minister van Justitie Andine Bikker gisteren gezegd. Vorige maand sloot Aruba de grenzen met Venezuela als reactie op het besluit van het buurland om de grenzen juist te openen. Aruba is bang voor een te grote toestroom van migranten uit Venezuela, waar al meer dan 3 miljoen mensen het land in crisis zijn ontvlucht. Volgens minister van Justitie Bikker blijft de grens in ieder geval nog voor enkele maanden dicht. Een meerderheid in het Curaçaose parlement wil dat minister Zita Jezus Liitu van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning meer onderhoud moet plegen aan het wegennet van Curaçao. Er zijn allerlei klachten, onder meer over de slechte staat van de wegen wat betreft gaten in de wegen. Er zou te weinig onderhoud worden gepleegd, de rotondes zijn niet opgeruimd, de zebrapaden zijn nauwelijks te onderscheiden en moeten opnieuw geverfd worden. En er zijn nog te veel wegen zonder asfalt. Dat is de boodschap van verschillende volksvertegenwoordigers die gisteren aan minister Zita Jezus Liitu hebben gevraagd meer werk te maken van het opknappen van onze wegen. De brandweer heeft gisteren hulp moeten bieden aan een boot die bij de jachtclub van Curaçao lag en aan het zinken was. De boot was net teruggekomen van Klein Curaçao, maar aangekomen bij Curaçao was er zoveel water binnengelopen dat de boot dreigde te zinken. De brandweer heeft geholpen met water uit de boot te halen en het daarna op de kant te trekken, zodat het gerepareerd kan worden. Het is Jean-Julien Royer niet gelukt door te dringen tot de halve finales van het dubbelspeltoernooi van Roland Garros. Samen met zijn Roemeense partner Horia Tecau verloor hij met 6-4, 6-4 van een Argentijns duo. Royer en Tecau als 10e geplaatst had in de vorige ronde nog de broers Bob en Mike Bryan uitgeschakeld. Ze wonnen in aanloop naar Roland Garros het mastertoernooi van Madrid en golden als outsiders voor de titel. Zoals bekend won het duo Royer en Tecau in 2017 de US Open. De Amerikaanse president Donald Trump heeft op Twitter gezegd dat de meeste Russische militairen zijn vertrokken uit Venezuela. Hij zou daarvan door Rusland op de hoogte zijn gebracht. Rusland staat achter de Venezolaanse president Nicolás Maduro, terwijl de Verenigde Staten samen met nog veel andere westerse landen oppositieleider Juan Guaidó steunen. Eind maart legde het Kremlin nog een verzoek van Trump om Venezuela te verlaten naast zich neer. Onduidelijk is waarom ze nu wel zouden zijn vertrokken. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.